Dichterscollectief Dicht bij de Klank. Mag ik een ontzettend groot applaus en uw aandacht voor Kees-Jan Visser en Merel Meijers. Dat is jouw netje. Ja, kom maar zitten. Ja, nee, loop ik door je beeld heen. Ben je verstaanbaar? Ja. Leuk. Zo, ik kijk niet naar links hoor. Best fel, hè? Ja. Ja, we gaan van comedy naar poëzie, naar melodie, misschien wel magie. Heb je dit voorbereid thuis? Ik ben een dichter. Ik wil er even lekker ranzig in gaan met het gedicht Stront. Gebaseerd op een bezoek aan Zwarte Cross. Het huidige gedicht heet Stront. Het zit echt overal. Wie heeft zich hier in goede godesnaam rectaal zo uitgeleefd? En is dat ook stront wat hardnekkig aan de plafondplaten kleeft? Wat een gore bende. En hoe is dit gedaan? Was de maaltijd zo beroerd? Welk virus speelt dit klaar? Het is zowaar kokhalzend knap, maar ik ben weg. Ik scheid wel in het bos en veeg heel netjes af met een dubbellaags plukje mos. We doen er steeds twee achter elkaar, dus van stront naar strand, dat is niet zo'n grote stap. Een gedicht over een dag op het strand. We zien lijven op handdoeken, moeders haastig kindjes zoeken, kuilen groeien, wolken wijken, zonnestralen, meeuwen kijken. We eten patatjes met een aardbeienijs en verzetten zand tot kasteel. Slotgracht slootje, zeewater met plastic bootje. We zien het dan later worden, auto's op de dijk opstropen. De moeders zijn nog zoekende, in de woestijn luid roepende. En de strandwacht mijmert van een meisje en een Spanje-reisje. Het strand loopt langzaam leeg, want de dag is gedaan, we moeten gaan. Alles komt goed, de kindjes zijn weer gevonden, geen centje pijn. De zee gooit nog wat golven op het strand, want ze wil aan land. Wij weer op weg, dijk uit, rechtdoor, zijn leeg gewaaid van oor tot oor. De glimlachen en JJ Kill, dankjewel dag. Het deed ons veel. Dat is mooi. Dat is mooi. Mag ik wat zeggen nu? Ik doe eerst iets korts. Het is een stukje advies. 10:50 is en voelt later dan 10:15. En dit minutieuze verschil maakt waarom je altijd zorgvuldig je woorden moet kiezen. Want puinhopen liggen en oorlogen woeden tussen je bent leuk en ik vind je leuk. Ja. Oké, dan gaan we nu even iets serieus doen, want ik zie ook mensen heel serieus kijken. Dit gedicht heet NL Alert, tussen haakjes, update. We hebben laatst natuurlijk allemaal helemaal gestalkt zijn met allemaal sms'jes dat er iets aan de hand was. En er was niks aan de hand, geloof ik. Maar misschien toch wel. U wordt hierbij vriendelijk, doch dringend verzocht het zinkend schip te verlaten en zich te begeven naar de dichtstbijzijnde nooduitgang, vanaf waar wij u zullen begeleiden naar de reddingsboten. Laat alles wat u lief heeft achter. Red uw vege lijf nu het nog kan. Vergeet niet uit te checken. Omarm het ware avontuur. Wek de soldaat in uzelf en ga niet langs start. Wij verzoeken u bij deze met klem, pak niet meer dan u kunt dragen. Houd u alstublieft altijd rechts. Vrouwen en kinderen eerst en bovendien ten alle tijden geen paniek. Wij vragen u tot nader order alle bruggen achter u te verbranden. En zo niet, dan AUB toch. Protesteren wordt u ten zeerste afgeraden. 112 is uit de lucht, dus wie wil je bellen? Onthoud goed, daadkracht zal rijkelijk worden beloond. Met ingang van vandaag is het u versus de rest. U wordt te zijner tijd, dat wil zeggen indien gewenst, in gelegenheid gesteld een sms te sturen aan hen die zich elders bevonden,
op het moment van, et cetera. Ik doe een gedicht over mezelf. Het heet Weet het niet. Ik voel de blues, ik duik de roes. Ik ruik het gras, ik hang de was. Ik zing het lied, ik zoek een toon. Ik weet het niet, ik doe gewoon. Ik lach hardop, ik zie mezelf. Ik doe zo stoer, ik lijk wel elf. Ik denk hardop, ik hoor een lied. Ik doe een dans, ik weet het niet. Ik doe maar wat, ik loop wat rond. Ik kus een vrouw, ik streel een kont. Ik aai een kat, ik zeg bravo. Ik doe maar wat, ik steel een show. Ik lach mij uit, ik misluk hier. Ik voel vrede, ik apendier. Ik hobbel voort, ik ben er niet, ik ben er wel. Ik schakel snel, ik draai een plaat, ik schenk een bier. Ik doe dit praktisch voor de sier. Ik mensendier, ik minimier, ik ijdeltuit. Ik flap eruit, ik ga maar door, ik volg een spoor, ik weet veel niet, maar ik geniet. Nou, maar een erotisch gedichtje dan. Je hebt wel eens vrouwen die spelen hard to get. Mijn vrouw in dit gedicht speelde not to get. Ze speelde not to get, dus ging niet mee naar bed. Daar was ik dan klaar mee, hoewel klaar toch niet, nee. Bleef zitten met mijn lust, rechtopstaand, onbewust. Deed alsof het niet boeide, alsof ik niet gloeide. Lastig wel, liefdespel. Mijn waarde bewaar ik, niet smachten naar tedere nachten. Koele ik, stijgen pik, wegdenken, afzwenken. IJskoud bier, gordeldier, rottend fruit, maakt niet uit. Het hielp wel, want al snel wist ik weer, lieve heer, ik kan ook zonder vrouw, ik kan zelfs zonder jou. Ik ga daarop inhaken hoor. Ja, ik wou wat anders doen, maar ja. We gaan go with the flow. Dit gaat ook over iemand die hard to get speelt, of niet. Het heet Dancing Queen. Zij draagt vanavond nieuwe schoenen en ze is plaatselijk kampioen. Tongzoenen. Ze rookt als een zeerover en ze lacht om de uitslover. En zij wacht niet naast de telefoon. Nee, zij is, zij blijft, haar eigen persoon. Ze drinkt mij onder tafel, wacht tot ik ontrafel. Ze komt hier tegen beter weten in en excelleert in zelfbevrediging. En er is altijd groener gras voorbij de horizon, maar deze dame wil een stukje en niet je hele gas op. Ik had hem ook een tijdje niet gedaan. Slecht voorbereid, hè? Oh, slecht hoor. Ik wou wat anders doen. Het is een positief protestgedicht, heb ik ook nog. Alle markten thuis. Oh. Ga je mee vechten? Tegen de tijd, tegen de bierkaai, tegen de nuchterheid, tegen het ochtendlicht. Want weet je, zolang deze fles schenkt, zolang dit pakje rammelt, zolang de muziek beukt, zolang jij danst en zolang iets mij nog boeit, zolang zal ik volhouden, dansen, leven, zijn. Ik doe iets over God. Het heet God zelf. Het gaat eigenlijk over de tekortkomingen in de schepping. Ik heb er wel heel veel bewondering voor, want voor de eerste keer vind ik het best wel goed gedaan. Maar ja, er ontbreekt wel het een en ander aan en er zitten wat scherpe kantjes aan. Daar gaat dit gedicht over. God zelf. God zelf is ook geen lievertje. Hele volken joeg hij naar de Filistijnen. En wat moeten wij met pijn en kanker en kutweer, met het aardvarken en mislukte mensen? Waarom stempelt hij de dood op ons met vruchtwater en bloedbesmeurde voorhoofd, zodra we onwetend ter wereld vloepen? God zelf is ook geen lievertje. Hij bedacht bij wijze van grap of
Gewoon van slome slordigheid. Een afgemeten hoeveelheid tijd om wat aan te kloten hier. Het treurig mensendier. Voorts bedacht hij met satanische fantasie. Diarree en knokkelkoorts. Vurige haat en jaloezie. De nazi en de kannibaal. De Spice Girls en Louis van Gaal. Hij gaf ons met voorpret en macaber plezier McDonald's voedsel en maagzuurslopend pitbier. Heroïne, coke en GHB. Boeren die vrouwen zoeken op tv. En daarbovenop als ultiem macaber plan dat je alsmaar door wilt omdat leven verslavend is. Het boeiend en hoogdravend is. Wat geniet ik er godverdomme van. Nee, God zelf is ook geen lievertje. Hoe zijn we eigenlijk, Neil? Moeten we gaan doorpraten tot iemand stop roept? Ja, als jij er bent. De kleuren lijken mooier. Het stoplicht minder rooier. De doden minder dooier. De akkers lijken voller. Het rokken lijkt wel roller. De mina's stukken doller. De blikken zijn veel blijer. De mannen zijn veel zijer. Mijn hoofd is zoveel vrijer. De lucht is drie keer lichter. Mijn zinnen zijn gedichter. Alles is veel gewichter als jij er bent. Kijk jij even naar links. Ik zag ook iemand in mijn ogen. Doe maar nog even wat. Ja. Oké, dan sluiten we gewoon even gezellig af, toch? Dan. Ja, met een lieflijk iets. Ja. Later wil ik met vervroegd pensioen en dan met jou van die dingen doen. Ik wil iets breien voor een kleinkind. Alle ongelezen boeken lezen. Ik wil op zondag een advocaatje en ik wil Rummy Cup op de camping. Ik wil nou eindelijk eens naar het Rijks. En ik wil een kruiswoord maken achter de geraniums en ontbijten bij IKEA. Samen mijmeren op een bankje in de zon en tevreden zwijgen, soms afdwalen, naar toen. Nu zijn we jong en mooi, vrij van hypotheek, artrose en andere zooi. We gaan over één nacht ijs, we lopen in 7 sloten en SOA's zijn voor paupers, kanker is niet voor ons. Dansen en zuipen tot sluit en morgen dan slapen we uit en je krijgt van mij een gebakken ei met een verse kater erbij, want weet je, wees gek van me nu en hou van me. Later. Mag nu ook, maar later. Mag ik nou een groot applaus voor dit bij de club, mensen?